Welkom bij Kikker TV. We hebben het vandaag over de huisdieren. U werkt in een dierenwinkel, maar heeft u ook zelf dieren? Ja, ik heb thuis wat dieren. We hebben 4 katten, een hond. Ik heb een vijver liggen met kooikarpers. En ondertussen geen reptielen meer thuis, daar zijn we mee gestopt. Dus dat is hetgene wat we ondertussen thuis hebben. En wat voor dieren zijn wordt tegenwoordig erg veel verkocht? Ja, van hieruit zijn het de knaagdiertjes en de visjes. In het algemeen worden als meeste nog steeds verkocht honden en katten. De meeste mensen hebben ook een hond of een kat. Heeft u huisdieren? Ja, een hond, een konijn en 2 vogeltjes. En wat voor vogeltjes heeft u dan? Parkietjes, 2. En wilt u nog meer huisdieren erbij? Nee, op het moment niet. Ik krijg misschien nog jonger. Okay. En waarom vindt u huisdieren leuk? Ja, omdat ze gezelschap brengen. Hallo, heeft u misschien huisdieren? Ik heb huisdieren thuis, ja. Waarvoor? Ik heb uilen en knaagdieren. Wat voor knaagdieren? Hamsters, muizen, ratten, cavia's. En wat voor de uilen? 2 kerkuilen en 2 steenuilen. En waarom werkt u hier? Omdat ik veel van dieren hou en er best wel veel van weet. En graag met dieren werk.